Het vuur breekt iets na 12 uur uit op de hoek van de Amazonelaan en de Apollostraat. Door rookontwikkeling en ontploffingsgevaar worden omliggende woningen geëvacueerd. Het gaat om 9 mensen. Het gaat om in totaal 12 woningen, 2 blokjes van 6 huizen. En die zijn hierachter opgevangen in de huisartsenpost van Minervaplein. Aan eerste instantie wilde ik niet. Ik had zoiets van, nou die onzin, dat zal wel meevallen. Ik denk, ik ga lekker verder met het spelletje, maar dat mocht niet. Ik moest echt weg. Nog even terug van Teenslippers naar Laarzen. Dus ja, je neemt eigenlijk alleen maar de kinderen mee en voor de rest zien we het wel. Ik kon best begrijpen, want het is nog gevaarlijk ook. Je kan aan elkaar knallen, bij dik en bij dat. Het duurt even voordat de elektriciteit is afgesloten, maar kort daarna is het gevaar geweken. Wel zitten er zo'n 800 huishoudens in de buurt zonder stroom. Zo ook de buurtapotheek. Zonder elektriciteit kunnen we niets, huisartsen ook niet, dus het staat gewoon helemaal stil. En vrijdag is de drukste dag van de week over het algemeen, omdat het natuurlijk voor het weekend is. Dus ja, we proberen iedereen die nog spoeddingen hebben, die hebben we zoveel mogelijk proberen af te leveren. Maar ja, verder zijn we afhankelijk van omringende apotheken. Rond een uur of 3 kan iedereen weer terug naar huis. Ook heeft een groot deel van de buurt weer elektriciteit. In verband met de brand zijn er ook 3 andere transformatorhuisjes hier in de buurt uit voorzorg uitgezet. En het komende uur zullen die alweer in werking worden gezet. Waardoor de meeste woningen hier in de buurt weer stroom zullen hebben. Dit transformatorhuisje is nu buiten gebruik. Dat zal ook niet meer in gebruik worden genomen. Nu zijn er noodaggregaten onderweg. Die moeten hierheen komen, die moeten dan nog ingegraven worden. Dus dat kost tijd. Hoeveel tijd is nog onduidelijk. De oorzaak van de brand wordt nog onderzocht.